Elke eerste vrijdag van de maand augustus staat Dokkum in het teken van de jaarmarkt. Zo'n jaarmarkt die heeft een marktmeester. Maar wat doet zo'n marktmeester eigenlijk? Nou, dat begint in januari, februari, maart al. Dan doen we de advertenties de deur uit. En dan zie je de weken daarop en de maanden erop. Dan komen de aanmeldingen uit het hele Noord-Nederland eigenlijk. Het is altijd passen en meten. En dat zorgt op de dag zelf ook wel eens voor kleine irritaties. Je ziet ook dat de crisis bij de kraamhouders heeft toegeslagen. Het is moeilijker om handel te vinden die goed verkoopt. Nee, ik ga voor vlekje. Ga eens voor vlekje? Nou, die is mooi. Vlekje. Ja. Nou, dan moet je maar even betalen. Vorig jaar stond hij hier als marktmeester nog op de jaarmarkt van Dokkum. En nu als kraamhouder. Ik maak reizen naar Nepal en ik ben de laatste keer daar vandaan gekomen. Toen was een verzoek van de contactman in Nepal om wat spullen van hun te gaan verkopen. Toen heb ik gezegd, als je mij nou een lading stuurt, dan wil ik proberen dat op een jaarmarkt te verkopen. Dit zijn handgemaakte materialen of spullen die ze in Nepal zelf gemaakt hebben. Handgeweven van een jakwol. Een jak, dat is een grote buffel die op een hoogte van 3000 meter of hoger alleen maar leeft. En dat is eigenlijk een dier wat van levensbelang is voor de maatschappij, voor de boeren daar in Nepal. Dit project waar ik de spullen voor verkoop, dat is eigenlijk een ziekenhuisje aan de voet van de Himalaya. En dat is in the middle of nowhere voor de regionale bevolking. En die moeten soms uren lopen om bij zo'n ziekenhuisje te komen. Ja, we hebben het weer fantastisch mee natuurlijk. Geen bakkende zon. De dames gaan niet naar het strand. Nemen de heren mee. In grote getalen is het publiek hierop afgekomen. Waarom ben je hem op een merk hier? Even te kijken. Even struinen. We wonen in Dokkum. Dus we zeiden van, nou ja, dan moeten we ook even naar de markt. Hoe meer mensen, hoe meer vreugd. En al wat gezien om mee naar huis te nemen? We zijn eigenlijk nog maar net begonnen. En we zouden eerst om een lekkere ijs komen, dat stellen we nog maar even uit. Nou, het is altijd bij gezellig. Ja. Ja. De kraamhouders zijn dik tevreden over de belangstelling voor hun producten. Hoe gaan de zaken? Prima. Ja, gaat heel goed. Veel publiek, mooi weer erbij. En van mij een heel gezellige markt. En wat wordt hier nou het meest verkocht? Feyenoord. Veel Feyenoord. Veel Feyenoord-fans, weinig Ajax-fans.